feest bij Maritiem Centrum Abraham Fok op het Amelaan. Ze zitten bij de 3 finalisten van de Vriendenloterij Museumprijs 2024. Dat was fantastisch nieuws. Dat is natuurlijk super speciaal. We zijn met 47 musea begonnen. Daarna natuurlijk naar 8 en van 8 naar 3. Dus dat was wel een juichstemming bij ons. Het thema van de Museumprijs is dit hier immaterieel erfgoed. De traditie van het uitdrukken van de Hiensterreddingsboot op het eiland past er goed bij. Ja, het is niet mechanisch. Het is allemaal dierenkracht, mensenkracht. Ja, spectaculair. Ja, vooral die paarden, dat, de kracht die eruit komt en dat ze hier de beeld op gaan en een stukje terug ook. Gewoon mooi om te zien. Interessant, wirklich zeer interessant. Heel mooi om te zien hoeveel toeschouwers er zijn, hoeveel vrijwilligers dit doen. Ja, heel mooi. Ja, ik vond het heel leuk om weer te zien. Vroeger als klein kindje gingen we altijd hier naartoe en lang geleden, maar nu weer gezien. Het museum wat heel november de meeste stemmen binnen had, wint €100.000 om haar museumdream uit te vieren. We willen heel graag deze traditie in stand houden. Er zullen in de toekomst veel dingen gaan veranderen. Dus we zijn nieuwe voermannen nodig, nieuwe paarden. De boot moet af en toe opgeknapt worden. Het museum zelf willen wij een nieuwe impuls geven. De paardenstallen moeten opgeknapt worden. Ja, noem maar op. Dus die €100.000 is een prachtige start om mee te beginnen. Zoals je ook weet, de nummer 2 en 3 krijgen niets. Dus het feestje laat op zich wachten tot de 14e, waar wij hopen te gaan winnen.